Als je mich versteest, dan kan ik plat tegen dich. Het zou zomaar kunnen dat dat vandaag in het gouvernement is gezegd. Daar werd namelijk voor het eerst in de geschiedenis een debat in het dialect gevoerd. Maar om dat te kunnen doen zijn er wel strenge voorwaarden. Alles wat gezegd en besproken wordt moet namelijk voor iedereen te begrijpen zijn. En daarom waren er tolken en lagen er koptelefoons voor de vertaling van het Limburgs naar het Nederlands. Maar misschien was dat helemaal niet nodig, want zelfs sommige statenleden van buiten Limburg bleken een woord dialect te praten. Het is me gaat. Steeds vurig, immers van boven de rivieren, plat tegen euch te kallen. Door de Schettigloeken. En dan spreek ik Plattremunts. Als ik echt Plattremunts zou spreken, dan zou ik willen beginnen met de woordjes trezers, lobby, platvink en melis. Voor mij is het Heljes dialect daarom ook zo belangrijk. Het is de taal van mijn hart. Daar ben ik in opgegroeid en daar druk ik me het makkelijkste en het leefste in uit. Daar ken ik mijn gedachten en emoties het beste in kwijt. Ogen beperen in de app. Gewoon wie ik denk dat ik het moet schrijven. De taal die veel mensen in deze provincie samen met mij hebben meegekregen als de eerste taal is de taal waarin we rekenen, als we iets snel moeten uitrekenen. De taal waarin we nadenken. En de taal waarin we gewoon spreken. Zelfs als sommige aanwezige Nederlanders gewoon Nederlands praten. Voorzitter, wat geweldig om alleen dat woord al in mijn eigen dialect te kunnen zeggen. Hier in Os staat de zaal. In Os allereerste debat in het blad. In de studio politiek verslaggever Jos van den Broek. Ja, Jos, iedereen glundert en spreekt vanuit zijn hart. Volgens mij was het één groot feest daar. Het was een en al gezelligheid. Het leek wel op een schoolreisje naar de Efteling. Het was gemoedelijk, het was vriendelijk, het was grappig. Je hoorde Limburgse woorden die je er nooit gehoord had. En het verbroederde ook wel. Normaal heb je altijd veel strijd en veel discussie. En eigenlijk was iedereen het over eens. Die Limburgse streektaal moet een hogere status krijgen. Daar moeten we met z'n allen aan werken. Ja. Niet iedereen spreekt het dialect, maar kan het vaak wel verstaan. Zijn die tolken dan wel nodig? Ja, dat is nodig vanuit de regelgeving. Als er namelijk dialect wordt gesproken en mensen kunnen het niet verstaan, dan zijn die besluiten ongeldig. 2 tolken zijn ingevlogen, die waren elkaar aan het afwisselen. Er lagen meer dan 100 koptelefoons, die werden bijna niet gebruikt. Totdat mevrouw Annemarie Fischer van 50PLUS uit Kerkrade het woord voerde. Ja, en die was toch voor de meeste mensen moeilijk te verstaan. Leeflu hij op de tribune, leeflu de Henger, mitglieder van provinciale staten en het college van JS van de Kerkgroep besteed geen G, dus het werd JS. Ik ben stoot op die blad en ik ben er nog zeer voor u bekend te kunnen maken met het Kerkhoudsblad. Dat is zo anders is wie de andere dialecten in de Oostprovincie. Ja, Limburg wil in 2030 een hogere Europese streektaalerkenning. Ze hebben nu status 2, dat moet naar status 3. Wat betekent dat in de praktijk? Ja, status 2 is een beetje vrijblijvend. Je moet dat dialect stimuleren en enthousiasmeren. Bij status 3 moet je leveren in het onderwijs, bij de rechtbank, in de politiek, noem maar op. In de gezondheidszorg. En dan moet er dus echt geleverd worden. Er komt veel geld tegenover te staan. Maar je hebt echt een inspanningsverplichting nodig. Er moet resultaat komen, er moet gewerkt worden. En dus was het belangrijk dat dat hele plan vandaag eigenlijk unaniem werd aangenomen door de volledige staten. En dus was de gedeputeerde die erover gaat, Jasper Kunstelaars uit Venlo, ook heel blij dat er zoveel steun was om verder te gaan. Wauw, zoveel passie en zoveel warmte voor een onderwerp wat we hier in de Staten hebben, dat is zeldzaam. Zoveel positiviteit is zeldzaam. En het is ook echt iets wat ze met elkaar mogen koesteren. Want het is dus iets wat onze taal losmaakt. Ja, dat was gedeputeerde Kunstelaars. Die gaat erover. Het grote doel is in 2030 om dan die status te krijgen. Ja, dat is een heel ingewikkeld puntensysteem is daarvoor nodig. Je kunt maximaal 68 punten halen. Je moet er met 35 bezig zijn. En als je dat haalt, dan kun je voor die status in aanmerking komen. Bureau Berenschot heeft een onderzoek gedaan en heeft eigenlijk al gezegd, we zijn op de goede weg. En je kunt heel veel punten scoren met onderwijs, met politiek, met media, met cultuur, economie en de rechtbank. Bij onderwijs moet je bijvoorbeeld denken aan de voorschoolse opvang, de lagere school, op universiteit, op het beroepsonderwijs. Als je dat doet, krijg je allemaal punten en uiteindelijk worden die punten opgeteld. En dan zou je die status kunnen krijgen. Bureau Berenschot heeft gedacht dat wij een 38 punten zouden kunnen halen tegen die tijd.
Ja, dat zou dan ook kunnen betekenen dat we dan in 2030 gewoon ook meer dialect zullen praten hier in Limburg. Dat we misschien in de volgende gesprekken dan ook hier in het Limburg zullen voeren met elkaar. Nou, ik kijk er naar uit. Jos, dank je wel.